Vandaag is de dag dat Ronnie Ruisdael, voormalig liedzanger van de Johnny's, zijn nieuwe single al jaren truckchauffeur promoot langs de A2. Nee, krijg je van me, je krijgt een bouwplaat bij. Wie hebben we hier? Homesleepertje. Homesleepertje. Je krijgt ook het album hier, Ronnie Ruisdael. Het is een ode aan de beroepsvervoerders die vaak negatief in het nieuws worden gezet. En ik dacht, ik geef die jongens ook iets leuks. Dus ik zit hier vanmiddag van 12 tot 1 en alle truckers die hier voorbij komen krijgen met een album. Ja, maar je denkt dan niet dat ik van 12 tot 1 hier blijf staan. Nee, want je hebt er een hand, dus je kan gewoon doorrijden. De weggeefactie wordt door een aantal grote radiostations ondersteund en daarom sluiten de truckers massaal achter elkaar aan voor zo'n getekend exemplaar. Hoe is het? Je hebt het al, of niet? Hij is voor mijn schoonzusje, wil je dat erop zetten voor Esther? Maar hij wil zelf ook een handtekening. Oké, kijk, dat is nou. Ja, je geweldig. Ronnie Ruisdael kijkt met een blij gevoel terug op de dag. Heerlijk om een keer voor Sinterklaas te spelen. En wat vinden de truckers ervan? Ja, dat is leuk. Je maakt weer eens wel mee natuurlijk. Super. Helemaal top. De single Al jaren truckchauffeur staat op het album Oud en Nieuw en is vanaf nu te downloaden op alle bekende sites als iTunes, Radio 538 en SBS6.